Hier draait het al hier om. Het oud papier in de gemeente Noord-East-Friesland. De gemeente het nieuwe plan om dat toernooi alle jaar zelf op te herrien. Maar de dorpen in het jeder verwerdere deel en dongere deel, die ben poertje in. Het gaat om tiental organisaties, als sportclubs, fanfares, basisscholen en kerken. Zij zijn vaak al jarenlang verantwoordelijk voor het opheljen van oud papier in hun dorp en maken de opbrengst daarvan naar eigen inzichtbroeken. Als dwarsbelang zijnde hebben we daar het dwarsfonds voor opgericht. Dan kunnen verenigingen of mensen die dingen in het dorp doen willen, wat dan ook maar, kunnen er een aanvraag doen om geld daarvan te krijgen. Nou, daar betalen we natuurlijk als dirigent van, de huur van de zaal waar we zitten, de instrumenten moet inkocht worden, we hebben onderhoud van instrumenten, we maken muziekstikken een keertje, we hebben jeugdleden, die zitten op les, die betalen wij, dus we hebben een hele soort kosten. Nevens de gemeente bedarret er te volle oud papier in de grieze container. Boven dat zou het juwduistige beleid net eerlijk wezen tjino clubs die geen oud papier opheljen. Zolang als het op je staat, dat jij het bij Halleluja aan je, is niet een scheef gezicht daardoor wees net. En dat ze er een beleid op maken, maar dat snap ik ook wel. Maar misschien moet ze eerst eens echt goed onderzoeken wat voor impact had het als je het zag in het wan. Best wel bij die West maar die vraag? Ik denk als ze bij ons West winnen, dat wij er wel wat van, dat ik er wel wat van weten hier. Dus ik denk het net. Een volle container als deze, kun je 3, 4, misschien 400 euro opsmieten. En de vraag is vanzelfs, waar moet dat geld bij komen als het net meer uit het oud papier komt? En er zal zo mogelijk ook een afbouwregeling komen, maar al dat soort zaken dat maken we nog nader onderzoeken. Dus denk ik nou helemaal nog geen tastzezingen hoe we dat specifiek dwang. Maar dat denken we wel heel goed om die verenigingen daar goed in mee te nemen.